de dichtbij, je sap vato. In Meati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Was konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra fonu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anotu hei strefi dat we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abun fanodu you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. No hornot lo, tambri binu srefi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan in Suriname. Corruptie kan alles stapelen zijn. Alleen maar op. Cultuur TV is signing in. Cultuur Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Cultuur TV Open Mic. Welkom in Zwitserland, 17e rijkste land van de wereld. Wiens van probleem D, wiens van probleem Lai. We gaan Zwit konderen, we gaan 17e rijkste land en we komen Rogudu Dave. We zitten met meneer Wolf en meneer McDonald. En ik weet dat altijd mooie woorden die zijn niet waar en ware woorden die zijn niet mooi. We zijn weer op dat moment, we nakwan dubbeldozes, twee scherpe mannen. Toen maar zei echt dat jij dat maar die zei gide kritiek. Nou, hun mening oprecht en netjes altijd. Heren, welkom bij Cultuur TV Open Mic om te beginnen bij de heer McDonald. Ja, goedemiddag. Kijkers en luisteraars van Cultuur TV, nationaal en internationaal. We groeten, ik groet. Ja, meneer Rolf gaat straks zelfs groeten, maar Mako groet. En volgende dan gaan we weer bezig zijn voor Oppo Ai. Ja? Meneer Wolf, welkom. Ja, odi, misranang, bradanang sisa. Over de gehele wereld, in Suriname ook.
En in het bijzonder, mijn koron brada en Assisa. Ja, ik denk dat altijd moet ik Odi. Vandaag gaan we het over een aantal belangrijke dingen hebben. Ja. Toch? We hebben donkere dagen gehad, schokkende dagen, moord, zelfmoord. En, wat heb je nog meer gehad? Verkeersongelukken. Meneer McDonald, misap dat u altijd in Bardes Mawang. Maar Odi, je gides me a power van tak e. En winsam zou ook Chagodoro. En bij deze bied ik u ook dan de gelegenheid. We hebben een geval van liefdesdrama gehad. 2 liefdesdrama in feite. Weet je, eentje waar een man zijn vrouw heeft vermoord en heeft zichzelf opgehangen. Alle soort van type zaken. Ja, het is altijd heel zielig en minder prettig wanneer je over zulke zaken moet praten. Toch? Omdat, kijk, meneer Rolf en ik natuurlijk, hij is wat ouder dan me. In dat video of me. Maar het doet je wat als vader, als grootvader. Het kan ook je broer zijn, je zus. Weet je? Ik wil van deze plaats uit de familie van beide mensen. En in beide gevallen wil ik de familie heel veel sterkte toewensen. Want nou als man voor die meeting is het laatste waaraan je denkt als ouder. Ja, als broer, zus, you name it. Grootmoeder, grootvader. Maar het is eenmaal gebeurd. Maar laten wij die achtergebleven zijn. Toch? En ik ga ook mijn best doen om vaker, toch, zij het met meneer Wolf, of wanneer ik alleen ben, toch, dat we vaker en heeft, we na 5 minuten, we proberen, weet je, om de samenleving te motiveren van, kijk, dat het niet goed gaat in het land, is een feit. Maar moet dat zo een impact hebben op jouw relatie? Ik denk dat juist dat is moeilijk. Dat juist een brazo schrijft hoor juist moro. Pa, brazai vrouw, toch? Vrouw brazai masra. Brazai ching. Als er kleinkinderen zijn, brazai dem ching. Ik praat niet omdat ik beter ben dan wie dan ook. Nee. Ik praat juist omdat ik het vroeger ook fout heb gedaan. Ik heb het ook verkeerd gedaan. Ik heb ook verkeerde beslissingen genomen in mijn leven. Ik heb ook verkeerde handelingen gepleegd. Toch? En vandaar dat ik weet voor mezelf dat ik ook fout heb gemaakt, heb ik juist die ervaring en die know-how om de jongeren toch te motiveren hoe het niet te doen. Dat is wat ik wil meegeven. Ja? We komen straks weer erop terug, maar misschien dat meneer Wolf ook zijn licht kan laten schijnen hierop. Ja, meneer Wolf, liefdesdrama. Liefdesgemak om eigenlijk pret mee te hebben, isabi toch? Maar of start dat wel drama in nak vrouw in nak man, en lopen uit, alles soort sani. Ik zal zo beginnen. Salig mi grammataki, sweetie fuldibi na korkori. Toch? Maar in de situatie waarin we nu leven, is iedereen stressig. Weet je? Die stress is zodanig dat je zelf niet meer bent. En aangezien wij dat stukje bewustwording uno abemoro na uno, toch? Dan gebeurt er van alles. Die man gaat aan het werk. Hij heeft heel veel op het werk meegemaakt. Amerika also. Amerika kon rust in Ede. Die vrouw vangt hem op met trouble. Begrijp je? En ook omgekeerd. En dan wordt het een jugu. En dan weet je niet waar het eindigt. En dit alles komt door die stress die op dit moment heerst in de maatschappij. Ja. Toch? En ik bedoel, als je een rolmodel zou moeten zijn voor jouw kinderen. En die kinderen zien de situatie. Zij denken op za. Abchinsref ook nasref weelijk jou. Toch? Je ziet het al op die scholen, toch? Wat er gebeurt. Ja. Volgens mij laat zwang en een boy zoetwan trouwang. Klopt. Ja. Is er nog gelezen? Ja. Een boy zoetwan trouwang kiri. Nee, anodede. Maar in elk geval, ja. Het is de situatie in de maatschappij. Iedereen zit vol stress. Als we maar met een verkeersovertreding, liever spreek je hem niet aan. Weet je? Want ook iemand keri. Hij betreft heel rustig figuur.
Toch? Maar het is jammer dat de autoriteiten dit soort dingen niet zien, omdat zij het zelf hebben geschapen. Toch? Want ze richten allerlei commissies op om dit soort problemen te tackelen. Maar ze moeten in een spiegel kijken. Dan zullen ze precies zien hoe de situatie is ontstaan. Ik ben van mening dat, want aan de eerste lisa de Sanisepsa, ik van mening dat een hardere aanpak ervan nodig wanneer het gaat om huiselijk geweld, drama in relaties. Dan gaat het niet direct om die vrouw te kunnen opvangen of wat dan ook. Maar als je naar geweld, ik vind dat de school toen direct impact aan. En je moet ik zelf van mij, ik kan zijn asma direct. Er moet een oog gehouden worden op zo iemand. Zijn jullie eens daarmee? Helemaal. Ik vind dat er meer en beter beleid gemaakt moet worden op dit stuk, toch? En dat je ook dat die eigenlijk die unit van de politie, want ik denk dat de mensen ook misschien zo een aparte unit moeten oprichten. Want meestal zijn het de mensen, huiselijk geweld wordt meestal een beetje aangepakt door die mensen die ook bezig zijn met de jeugdigen. Ja, toch? Ik denk dat er volgens mij gewoon een aparte unit moet komen die dus huiselijk geweld aanpakt. Zodat wanneer iemand zo een beschermingsbevel heeft gekregen, wanneer je weet dat je niet binnen zo'n straal mag gaan van de persoon, van je ex-vrouw of je ex-man. Want soms zijn het ook die vrouwen die lastig zijn. Hè? We moeten ook niet altijd doen alsof het alleen die mannen zijn. Maar je dient dan ook je te houden eraan. Toch? Omdat je weet van, als ik mij daar niet aan hou, dan moet ik tak naar mama probleem ook zien. Toch? En van deze plaats uit wil ik de mensen die dus deze problemen hebben, want we weten dat die dingen er zijn. Alleen werd er vroeger minder daarover gesproken. Ik ben blij dat men steeds vaker naar buiten treedt, toch, zodat die dingen bekendheid krijgen en dat het ook aangepakt kan worden. Want wanneer je het weet, kan je het aanpakken. Wanneer je het niet weet, kan je het niet aanpakken. Vroeger is het bij hoor, vaarlijk chibrito bijna, abiongo chibrito onder een bedie. Want het is niet alleen dat het gaat om een bepaalde bevolkingsgroep. Nee meneer, huiselijk geweld kent geen ras, kent geen kleur, kent geen geloof, kent geen gratiwiri of kroeswiri. Toch? Wanneer het gebeurt, gebeurt het. Is net als zaken als incest. Mensen, geef die dingen door. Uno chibrines aan me begonu. Zodat Lanti toch kan pak deze aan. Skoutu kan pak deze aan. Want if Skoutu no sabi, dan is het moeilijk. Toch? Laten we ons ook houden aan die gemaakte afspraken. Want kijk, wanneer ik begrijp dat er een bevel was, dan vraag ik me wel af waarom je weer dingen wilde gaan uitpraten met die meneer. Toch? Mensen, tasan porikba. Ik weet dat er zijn kinderen, soms kunnen die dingen best wel een rol spelen, toch? Maar, want ik heb het in het verleden ook gedaan om te proberen om dingen te lijmen. Maar wanneer het niet meer lukt, geloof me, in de meeste gevallen wordt het niet meer goed. Maak moeite om even een rustperiode te nemen in je leven. En daarna ga je dan in alle rust verder met jouw leven. Nog effectief te contra man of contra vrouw. Maar relax even. Is misschien makkelijk gezegd, maar dat zal je moeten doen. Ja. Anders ga je elke keer weer in dit soort van problemen komen. En als er een vonnis uitgesproken is, toch? Hou je daar aan. Toch? Want niet alleen voor die man moet dat gelden, maar jij moet ook niet in de buurt van die man gaan. Toch? Want, of van die vrouw gaan. Toch? Want in beide gevallen, no go. Blijf ver van de persoon. Echt waar, blijf ver van de persoon. Want geloof me, wie jou start bakken in, bijna moet ik zeggen 95 van de 100 gevallen, gaat het weer goed wanneer je het toch weer gaat proberen. Ja. Samporik batampori. Ja. Mensen moeten erin gaan geloven, meneer Wolftak. Terwijl naki walezi, anaki toelezi, anaki alle kleine wisje-wasje, amange achtervolgie. Moet je erin gaan geloven dat het nooit meer goed komt met zo iemand. In bribitak, jabif harik moto aan de lobby. Dat is inderdaad zo. Maar kijk, wat heel erg belangrijk is, voorlichting. Goede professionele voorlichting via radio en televisie. Toch? Zodat een gezin gaat begrijpen hoe een gezin gerund moet worden. Ik grabo. Maar ik begrijp het ook, emoties spelen een belangrijke rol. Ja. Begrijp je? Dan ga ik een belangrijk iets zeggen. Velen geloven niet erin. Spiritualiteit.
If you no look you srefi, mananga uma, of fetanga srefi. En wanneer je erachter komt wat de oorzaak is, dan liep je boskba. En dan is het al te laat. Dan is het al te laat. Dus ook daar moeten we, wie is wij draaien, wat blakamang. Hoe kiezen, maar wij sheng. Toch? Maar dat stukje spiritualiteit moeten wij niet uit het oog verliezen. Toch? Maar ik blijf het zeggen. Sweetie Fulibi na Korkori. Toch? Want, maar sorry Wansani. Je kan ook. Je wil ruzie vermijden. Afro Vali aan. Jong, je de Spanje, jong, wat heb je niet auto je. Je move. Waar je gaat, weet je? Waar je gaat, weet je die vrouw niet. Ik denk dat ik met Goros mee kan, maar ik was de waterkant. Tama, kom back als oorlog, want ik ben een buitenvrouw. Begrijp je? Maar wanneer je relax probeert de zaak op te pakken, dan moet je elkaar proberen te begrijpen. Want zij denken op zet toe. Heel belangrijk. Ik heb het vaker meegemaakt. Sabi? Man en vrouw hebben een geweldige twist. Toch denk, man en vrienden zijn uit elkaar. Maar je gaat een moment hebben waar moeder en vader even bij elkaar moeten komen. Wins uno de moro. Om die kinderen. Want kan er wel een probleem zijn. Hoe ga je dat probleem oplossen? If a pa libatori. Ik ga je wat vertellen, ik loop aan je story toch? Ja. Want je mag bij Rigera scoren, dat ga bij Rigera scoren. Op een gegeven ogenblik. Ik wakker met amma. Ik tak aan amma, want ze heeft respect voor mij. Hoe komt het dat die jongen voor je zorgt? Ligt het aan de opvoeding of whatever? Amma tak niet, meneer. Amma abstaan even pama pane looking. Heb je? En daarom is hij zo. Einde van de rit. En Eji Matisoet en Kiel. Het komt door die agressie die hij ontwikkelt. Ja. Maar als hij bij looking, dan was hij rustig. Dat is de ene kant van de medaille. Maar de andere kant van de medaille is wat jij zegt. Sanokang, no musu. Oh? Maar je zal altijd proberen om toch de zaak te lijmen. Ter voordele van de kinderen. Maar als het niet kan, kan het niet. Dan laat die moest kunnen in. Maar we zijn nog niet echt zo ver om, bijvoorbeeld wat Marco heeft gezegd, dat je in de omgeving mag komen enzovoort. We zijn nog niet zo ver. Wel, behalve liefdesdrama hebben we ook verkeersongevallen gehad. De laatste lezing is met de meneer McDonald. Nou, bij het verkeer. Maar je ziet dat het niet altijd alleen ligt aan het rijgedrag van de burgers, maar ook aan de infrastructuur. De wegen ne laten toe. De passie broko olo opodrape olo ne lap. Passie dungru. En dan heb je allerlei soort ongelukken. Maar dan heb je ook hardrijden. Zo letterlijk heb je ook hardrijden. Maar zijn nak de paal, de EBS paal trouwen, is gewoon scheringen inslag. We moeten iets doen hier, meneer McDonald en meneer Wolff. Ik denk dat alvast het eerste toch. Want kijk, neef is er nog mipsa bij een ongeluk vinden plaats. Dat gaat, die kuil is nog steeds daar hoor. Dus Mikaro, stuur even een unit. Nangap chiso asfalt of go tapasani. Toch? Ja. Daarvoor heeft de minister heeft geen tijd. En wanneer je straks erover, like van mijn takja daarover, meneer, dat hij, daarom zeg ik, wil ik hem soms anders noemen. Maar, want dat gedrag van die meneer, jongen. Toch? Terwijl heel veel, mijn god, kijk hoe vies, vuil, stinkend de stad is. De stad lijkt echt op een zombie-stad, broer. Zeker weten. Nee, na 7 uur 's avonds.
heeft niemand eigenlijk meer zin om in de stad te zijn. Geloof me, behalve die mensen die vanwege andere redenen in de stad zijn. Toch? Maar zoals je het vroeger had, dat je paardjes kon zien, dat is maar eeuwakijk kooi. No, onze stad is net wat meneer Wolf zegt, zeer toeristonvriendelijk. En zo ook de wegen van ons zijn ook toeristonvriendelijk, want iemand die de weg niet kent, minanga je kan ook tak eeuwak die jamim loop want to olojata, omdat we hier wonen. Maar voor die toerist, of die Surinamer, die na lange tijd weer zijn land aandoet, moet de persoon zeggen, komen druk maken waar er kuilen zijn of waar niet? Nee toch? Snap je? Maar dan moet je kijken, de wegen die prioriteit genieten, de buurten die prioriteit genieten, die krijgen die prioriteit niet. Men gaat bezig zijn daar, kijk nu, onafhankelijkheidsplein. Ik bedoel, broer, voor het paleis is daar zo slecht. Waarom gaat de minister niet kijken in Land van Dijk? Gaat de minister niet kijken daar op Rangulang? Gaat de minister niet kijken in Pontbuiten? Toch? In bepaalde wegen in Flora? Je ziet duidelijk dat men bezig is. Men is alleen maar bezig met de elite. En zo ook, mijn brada. Want je hebt niet veel elite gasten. Napchima, er rijdt op highway, toch? Ik wou de Roko, die is dat zo. Kijk, die militairen en die politieman. Toch vanwege die kuil. Ja, die meneer heeft even in een reflex aan mijn wijk uit verkeerd. Maar je ziet het toch terwijl wanneer de weg goed was. Dan zou dat niet. Hè? Wijk uit toch. En weet je wat ik me nog niet kan voorstellen, Yves? Toen, en dit heeft best wel te maken met onze periode. Die geweldige ingenieurs, toch? Die architecten die bezig zouden zijn toen de highway weer helemaal herasfalteerd zou worden. Migaro, kijk, de weg is vreselijk mooi geworden. Toch? Maar wat ik me niet kan voorstellen is, kijk, er is genoeg ruimte ook aan de andere kant om ook daar. Want eenmaal je bezig zou zijn met de weg, bij asfaltering vanaf Paranam Contafo te zien. Ja. Dat je ook een bronfietspad daar had aangelegd. Want dan had je 2 banen op en 2 banen naar de stad. Dat is het veiliger voor de bronfietsers. Ja toch, want weet je hoe vaak ook autobestuurders, want wanneer je bijvoorbeeld vanuit links aankomt, toch? Je komt uit de zijstraat links, moet je rechts en links kijken. Ja, en soms vergist men zich. Ik heb het vaak meegemaakt omdat Walesi bijna afstandig aan mij ook toe. Toch? Ik heb even verzaakt om ook naar rechts te kijken. Je zei toch, want met Luku links gaan we bereiken, nou mijn grap. Want alle wegen zijn bij. Ja toch? Ja toch? Ja. Dus dat van de highway, ik hoop dat de nieuwe regering daar aandacht aan zal besteden. Want kijk, vroeger had je, en Mibiki Bradisi weet het helemaal, toen had je niet zoveel mensen daar wonen. Nu is de weg naar de highway, toch? Is super zwaar bewoond. Kijk hoeveel projecten daar zijn, alles, weet je. Dus men moet echt eraan werken hoor, want het is niet goed. Het is niet goed. Meneer Wolf, meneer McDonald, ik zou zeggen over vuil ophalen, nou man. Nou man, top zijn je nou toe. Wat wonder dat ik in de rein naar kwalo dot sakaba. Nee, de wagin om nakden dot sakadem go dumping pede horen thuis. Jagannath Lachmanstraat, daar pedem go dumping. Dan zullen ze het van daaruit opruimen. Ja, maar dan kan je op. Isabi? Want if you look then dot saka in een foto. Op een gegeven ogenblik merk ik moet naar Sanderij. Meisje wel ook geer saka straat. Ik schrok me even me denk dat kan reclame van bepaalde politieke partijen met je. Isabi geel. Isabi terwijl naar dot saka. En dat kan. Het kan niet. Maar wanneer als we terug gaan naar het verkeer, dan zeg ik, er zijn een aantal factoren die spelen. Maar een factor die nooit is behandeld, steek je hand in eigen boezem. Steek je hand in eigen boezem. Want de afvalk nee pina, afvalk nee stress toe. Want ik ben een keertje gewoon de rood licht gereden. Zonder me aben door, tak me rijden door rood licht. Gelukkig, wagi no bekong. Ik ben geschrokken. Isabi. En dat heb je vaak nu. Regels worden overtreden, bewust. En regels worden ook onbewust overtreden. Omdat allemaal ede de want trapressie. Begrijp je? Dus we moeten dat ding niet onderschatten. Isabi. En wat er ook gebeurt, hè. Als je
En in Paramaribo gaan rondlopen. Centrumstad. Waar zijn die surveillerende agenten? Denode. Maar we hebben ook niet. Want de mij bewaak. Ik blijf beveiligingsman. Maar het volk stikt. Motorfietsen. Isaboteer je een motorrijder. Tegen elkaar munder. Dat je maar ben ik motor uit onze zijstraat. Maar ik bedoel gewoon door de stad rijden. Want kijk. Ik heb bij de politie gezeten. En dan hadden we voetsurveillance. Dat je surveiller in Maagdenstraat, Aladdinstraat, je surveiller. Maar het moment dat je ziet dat een verkeer vastzit, toch? Al ben je geen verkeersagent, je bent politieman. Dan ga je op die hoek staan, dat je zet aan verkeer om het in goede banen te leiden. Isabi, maar het gebeurt niet meer. Na verkeer. Het interesseert hem. Ik heb zelfs gezien dat een verkeer vastzit, toch een motorbrigade, maar zat dwars door een kruising, Amaregwe. Weet je? Dus het gedrag, de mentaliteit moet ook gaan veranderen van politiemannen. Maar zij die het werk goed doen, petje af voor ze. Toch? Maar het begint bij het beleid. Toch? Ik ga je zeggen. Je had in de tijd, meneer Walker, korpschef Vrij. Dat de surveillance vindt plaats in een foto. Dan heb ik technische dienst, want hij geeft me wagen. Dan moet rij en look de route. Maar rij look de route, pescoto de en pescoto no de. You have to de in je route. En dan had men nog wat. Bekeuringen. Je bent verplicht een aantal bekeuringen naar binnen te brengen. Al zou je preventief bezig zijn, je kan niet constant preventief bezig zijn, toch? In bekeuring toe. En away in een kananga bekeuringen binnen. Dan heb je ook een probleem. Waardoor zaken gedisciplineerd toegingen. Isabi, maar nou de man is spam, is scout is door een autobakkie, bakasei, in uniform, in Maagdenstraat en Jodebreestraat. Dan vraag je jezelf af, wat dat kan worden, ze niet gecontroleerd? Nou in je scout schrijven. En dat moet gaan veranderen toch, want daar moet het beginnen. Maar Amoxie praat over, ik weet het niet hoor. Het zijn allemaal, eerlijk gezegd, ze zijn zwak. Alle regering, alle ministers zijn zwak, ze deugen niet. Echt waar. Mijn best dangen was aan de actie van tak, maar hoe doet je een regering op heeft de man doen boom of slecht? Maar voor zo komt op een punt dat hoe je een krantenartikel voelt, maar krantenartikel voor minister voor Financiën. We hebben gezien dat de benzineprijzen weer omhoog gaan. Hoe wanneer ze van benzineprijzen komen op stand in Suriname, want zo lucht toe ze asabi, zo gwa lucht asabi. A koers is a prijzen op. Maar wereldmarktprijs gaat omlaag, van Suriname alleen gaat omhoog. Dus om Luko even Fatori dat zo, maar hij maakt ook bekend dat de gemeenschap eigenlijk niet hoeft te weten wanneer die government take omhoog gaat. Zijn jullie het eens met die uitspraak? Absoluut niet. Ja toch? Absoluut niet, maar zie daar. Ik kan volk op eigenlijk de man die bij absoluut uit te leggen over de vorige regering. Toch? De man is de wizi, de best de beerdoi. Weet dat op zijn Surinaams. Voor de vorige regering moest bij mij fout. Toch? De man die beleggt uit, wat chara benzineprijs komt bakken naar 7. Kent dat magisch getal, toch? 7. Net zoals ze de koers weer zouden terugbrengen naar 7. Wat zien we juist gebeuren de afgelopen 4,5 jaar? Juist ja. Het is alleen maar verergering en verslechtering. En Mekna, wat minister voor kabinet Bouterse, Adin, bij de uitspraak die zei. Dat zou je deze man horen. Dat zou je deze zal de meneer Ragubar zien. Horen. Toch? Het volk hoeft niet te weten. Dat wil zeggen, meneer Ragubar zien. Je geeft aan dat om interessante zou nemen met volk sabi. Het is jullie gewoonte. U hebt zich gewoon versproken, meneer Ragubar zien. Ja toch? Maar isabi meneer minister, tele, inoma onthoud, dat na zijn saai. Echt waar. Ja, want dat een minister, geloof me,
is de meest schandelijke uitspraak die een minister kan doen. Richting het volk. Want je hebt toch transparantie beloofd. Je hebt toch eerlijk en open bestuur beloofd. Ja toch? Morele en ethische waarden zouden toch hoog in het vaandel staan bij deze regering. Wat zien wij juist? Het is nog nooit zo slecht gegaan op al die verschillende niveaus als nu. De afgelopen 4,5 jaar. Normen en waarden bestaan niet meer. Je moet kijken, juist wanneer je een crimineel bent, word je geëerd. Wanneer je constant een scheve schaats rijdt, word je geëerd. Je moet constant buiten, onder en boven de wet leven dan iboom. Toch? Net wat meneer Wolf daar zei. Die dingen interesseren heel veel mensen niet. Toch? Om even terug te gaan naar wat meneer Wolf zei. Weet u wat ook? Misschien kan hij me daarin helpen, omdat hij dus jarenlang politieman is geweest. Ik zie nu een bekend fenomeen. Zowel in het grijs uniform als in het blauw uniform, blue-black uniform, zie ik politiemannen rond surveilleren of soms op plekken aankomen, ja, feestjes zelfs bezoeken, gewoon zonder hoofddeksel. Minimaal verstaan ze dat. En ook hun hemd uit hun broek, vooral naar een blauw uniform, broer. Dus is dat moeilijk. En dan zie ik dat men mensen aanspreekt tijdens acties, straatacties. Verleden nog, daar aan de ringweg, ik wilde niks zeggen. Ik zie een paar mannen gewoon in burger, ja, auto stoppen. Dan heb je dan weer mensen in het blauw. KPS, en of fight me fight to noemen. Maar ik wil wel weten wat dit is, want ik weet dat je dus correct gekleed moet zijn. En dat wil zeggen, hoofddeksel, uniform, alles, alle toebehoren, correct. Want dan weet ik dat ik te doen heb met een politieman. Want tegenwoordig, wanneer 3-4 mensen me plotseling zomaar ergens stoppen, wil ik bijna niet stoppen, want ik weet niet wie je bent. En serieus, verleden mij kon, nu weer. Toevallig ken ik een van die politieman. Wat gelooft u me neef? Mine ben een stopje de mare. Me ben ko Indira Gandhi weg, nu weer. Plotseling, toen man, en eentje stond aan de andere kant. Weet je, dus waren met z'n drieën. Maar één in burger, één met het uniform gewoon zo buiten, dat blue-black uniform buiten. En die andere man ook in burger, maar weer een soort sani. Dus nee, ik wil wel, ik heb wel graag dat de politieman goed herkenbaar is. Want u weet, in het verleden, maar nakis koutokba. Niet opzettelijk. Maar als je geen reflecterend vest aan broer s'avonds nog naar iemand doen, dat plotseling ilon komt op papassie. Kijk, mino man, ik schep niet op voor mezelf, maar misap tak mino man, milop relax. Maar iemand die misschien een beetje haast heeft of lijkt van bepaalde man gwentrai tranga. Het is ook een gevaar voor die politiemannen. Dus de chefs van die mannen, kom met de biggie inspecteur, kom met de korpschef, kom met minister. Hoe zorgen dat de scouten er goed uitgerust zijn? Toch? Want ik weet niet, u zal me corrigeren, mi biggie brada. Maar ik heb geleerd van als men niet correct gekleed is, ben je eigenlijk niet verplicht om totdat de persoon je aanspreekt. Je hoeft geen antwoord te geven. Want ik weet niet als je politieman bent toch. Meneer Wolf, hoe kijkt u daarnaar? Is het uniform incomplete zonder hoofddeksel? 100% incomplete. Ik heb het gehad. Als je op surveillance bent, moet je hoofddeksel op. En zelfs ook valk moet tegen. Het gebeurt niet. Maar als een politieman je staande houdt, kan je hem ook vragen, legitimeer je. Dat is meestal een probleem. Dan gaat die man je zeggen, maar je ziet dat ik politieman ben. Toch? Maar in de tijd waarin we nu leven, allemaal kan weer een scout-uniform. Isabi? Maar wat Maku zegt, Maku heeft gelijk. Soms zijn er twee soorten uniformen over straat. Een grijze en een blauwe. Ik weet niet wat die blauwe betekent. Soms kunnen het recruten zijn die stage lopen. Soms. Maar als ze strepen op hun schouder hebben, dan weet ik het niet. Isabi, dan vraag je als het die RBT-mannen zijn. Ja, want je weet dat tijdje had de mobiele eenheid, die droeg dat uniform. En van de mannen van het arrestatieteam is meestal zwart. RBT is volgens, als ik het goed heb, is van RBT ook zwart hoor. Maar alleen zijn die mannen soms ook gewoon in burger gekleed. Maar ik heb het meer over de mensen die dus, u weet, heel vaak straatacties houden. Kijk, mi o stop, daar niet van. Mi o stop. Want ik zeg altijd, mi is zorgo. En dat wil ik iedereen meegeven, sa arki nang eluku no no, toch?
Zorg dat die papieren de in orde. Want dat ook kan tak om mensen aan den schoot. Want mine slijm schoot. Want wie maakt ook en weet dat makuna. Mina ten slijm. Maar mi lobby schoot wel. Maar mi lobby den correct schoot. Mina lobby den incorrect schoot. Lek van mina lobby den. Mina surati. Mina lobby den incorrect surati. Nooit niet. Want als je doet alle rommel. Dan ben je het uniform niet waard te dragen. Ja toch, je bent niet waard om het uniform te representeren. Want je bent een slechte, eigenlijk ben je een slechte uitdrager van de normen en waarden van het leger, toch? Die BBS'er idem, die cipier idem, toch? Adouanier, alles maar zijn weer uniform. Een verpleester, zorgen dat u hora uniform heeft, toch? Middels ons gedrag. En niemand is correct, is helemaal correct. Zomaar nou met fout. Maar we moeten wel ervoor zorgen dat de fouten in minder mate zijn. Toch? Dat eigenlijk het goede juist vaker prevaleert. Maar meestal uneshansanati. Meestal tak misurating nee. In durf dat je op surat uniform dat je bent going aan bar. Je schrijft ne sapede en pik mopo. Tegenwoordig tegen de mang is dong. Drink zo panga en pik. Kijk laatst toch. Het geval en pik commandant. Die steelt gewoon. Ja. Die steelt gewoon, want Pakito zijn tas is tot nu toe niet terecht gekomen. En we weten dat het was bij die meneer die men nu stilletjes geparkeerd heeft. Ja toch? Die meneer Sadu of hoe die grappenmaker heet. Ja, en hij mag boos worden op me, maar het is wel vreemd dat u helemaal tot bijna de politiek naar bescherming was gaan zoeken. En ook naar het geld was gaan zoeken om eigenlijk een beetje achter de hand te houden. Voor if Atorbo Faya. Naar dat niveau zijn we gezakt in dit land. If Atorbo Faya. Atorno Kafaya moest die tas gewoon niet genomen hebben. Ja toch? Ja, meneer, u bent MP'er. Die tas is op een gegeven moment boven water gekomen tijdens die schermutselingen van 17 februari vorig jaar. Ja. Broer, het moet veel. Ada MP toch? MP nou rechteraan voor Skoto is gewoon de politietak van de militairen. Toch? Net als hoe vaak kostbare spullen ook verliezen of zoek raken bij de politie. Het is ook geen goede zaak. Laten wij dan met de mensen die zich daaraan schuldig maken gelijk uit het korps trappen. In het leger, net als hoe die meneer daar is, trap hem gelijk uit het leger, want hij is een schande, nota bene. Commandant MP, dat hij dus zo aan niet. Wat denkt u dan dat je ondergeschikt te gaan doen? En wanneer je over deze dingen praat, dan willen mensen boos worden. Dan makum lukboom, dan dit, dan dat. Wel luisteren mensen, laat me jullie één ding uitleggen vandaag. Zolang er dingen zijn waarover wij moeten praten, wat ik erover hebben. Ik wil niet alleen praten over die abopper die iets verkeerd doet. Ik wil niet alleen praten over die militair die iets verkeerd doet. Toch? Maar ik ga ook praten over die politicus die bewust iets verkeerd doet. We moeten gaan overgaan in dit land naar het systeem waar tot welke politieke partij jij ook behoort. Als jij een scheve schaats hebt gereden, moet jij dat bak in. Het bewijs is geleverd dat je hebt gestolen van het land. Ik zeg laatst een mevrouw die bij de APOP was, nu heeft ze een, en volgens mij weet zij niet eens hoe de partij heet. Nou, mevrouw Amavo praten over normen en waarden en hoe mensen het volk hebben verarmd. Jij hebt het volk toch ook verarmd toen jij staatsgelden hebt gebruikt om jouw verjaardagsfeest te financieren. En dan kom je nu, ja toch, letterlijk de awari-dominatie. Zo ben ik zo net toch voor Afourouwiri. Ja toch? Dus je bent daar voor Roechiri. En dat na volk naar mama Sernang. Dat jij ontkent, maar je helemaal verlangen voor Roechiri. Dat naar mevrouw Amavo. Mevrouw Amavo, gaat u alsjeblieft iets anders doen hoor. Want de Surinamers zijn niet gek. U moet kijken, we leunen naar de verkiezingen toch. Iedereen komt met de mooie beloftes. Melobi Kondreman, vooral die Oesaptaki eigenlijk vanwege. Ook toen zijn NDP doen verkeerd, want ze tak minoma met tak gewoon. Ja. Toch? Bij NDP doen ze verkeerd, ook misaptak. We twijfelen zo, if go stem. Midde helemaal eens aan, maar met Beju, hoe go stem. Voor poer zijn de Janonode. Want wat we nu hebben, is verre van goed en het gaat alleen maar slechter worden. Is afzijde, mensen zitten alleen maar te azen op oil and gas, de oil and gas inkomsten. Noja kondre, noja people, maar die de egi saka. Meneer McDonald, meneer Wolff, er is een wijziging gekomen in de wet waarbij het is aangegeven dat
assembleeleden en wie dan ook geen nevenfuncties meer mogen hebben. En wat ook kon isabi dubbel salaris sani no demoro. If je not de assembleelid more neem ik automatisch recht op voeten beleidsadviseur of dit soort sanati. Je gaat normaal naar je normaal leven. Isabi. En ministers en wie dan ook worden niet meer goed voor het leven. Meneer Wolf, dit maakt politiek minder aantrekkelijk voor bepaalde mensen misschien. Volgens mij werkelijk. Want dubbele functies no demoro, dubbele salarissen no demoro. Ik denk dat het inderdaad niet meer aantrekkelijk zal zijn voor die mensen. Isabi. Maar de man die kan een wetsvoorstel. De man saptak den ook komoro toch? Dus de mij berekent dat of vast en die den trouwen. Helemaal. Weet je, maar die dubbele functies, die dubbele salarissen, dat houdt ook in dat je werk ook niet naar behoren kan doen. Helemaal. Zou je werk niet naar behoren kunnen doen, toch? Dat maakt de mij taki. Tama, uw stem jama, upotamang ba, amane lukumora wa ai. En dat kan man nou lukken, hij heeft andere werkzaamheden te doen om ook zijn geld weer verder te verdienen. Want dat heb ze. Ik kan die video nog tappen. Maar ze doen assembleeren. Maar mijn termonie onder het taferadappen. Dus uitgerekend die persoon, dat zie je dat wij komen bakken aan voor awari na voor uwiri. Toch? Duidelijk awari domri, want die meneer komt juist met die wet. Maar iedereen in Suriname weet dat hij ook elders te werk gesteld is. Je hebt bigi dagu in orga dat toch. Ja? En minokara orga omdat ik toch, dat is gewoon mijn eerlijke mening. Die orga, toch je hebt boel voor Sarnamang nou een pies brede. Sap milop taksan lek van de sande. Ja, trouwens, kom kara orga gewoon. Yokohama, klaar. Ja, want anders, ik zag milop de gewoon open. Ik ben niet eens met alles van Yokohama. Echt niet. Maar krintaki na krilibi, heel veel Surinamers vinden wel al zeker langer dan 30 jaar een stukje brood bij Yokohama. Toch? Dat na krintaki. Dus ik denk dat misschien meneer Gayadin het goede voorbeeld kan geven. Want Iloncha meneer Jones gaat rechter. Geef het goede voorbeeld door te zeggen vanaf no man stop. Want geloof me meneer Yokohama vindt, of Yokohama groep, die vinden echt wel iemand anders om hun belangen te behartigen. Maar jullie parlementariër, je bent nota bene fractieleider van de VAP. Je zou dan het goede voorbeeld moeten geven van je zitting. Ja toch? Want geloof me net wat Biggie Brada hier zei. Het is gewoon een addertje die mij onder het gras laat voor de komende regering. En er zijn nog meerdere addertjes. Meneer Wolf, is dat zo? 100%. Het is 100% zo. Isabi. Is deze wet te laat of te vroeg gekomen? Zou kan lukken, want sinds er zijn mga gemeenschappen actief in Fatak. Ja, uno kan zorgen dat man de herlibi lange de man kan koroko toch, ze hebben nog steeds 2 voeten, 2 handen. Awet disbem kon zijn sommel lange. Awet disbem kon. Toch? Dan zou je zien dat de mens anders zou reageren op het arbeidsproces. Ja. Maar alle de mannen, mim gos doen drapen. Dan ben ik minjang. Maar heb je? En? Dat kan niet. Isabi. Het kan en niet. Sami lukken ook die naporiseren. Nee. No juka wet kono. Dat bakka dat dijneren no 2 morgen. Want behalve dat ze niet terugkomen, vandaag of morgen ga je zien dat dezezelfde mensen erop gaan, ze gaan het volk weer op straat proberen te brengen wanneer het werkelijk in werking gaat treden. Toch? Want u weet het toch? Die daarna de man is no longer binnen 3 maanden of 2 maanden. Jullie zullen me helpen, dan no longer gonna schrijven IMF. Die staat een beetje aan volk kastrati. Ja toch meneer Santoki? Mooi. Die staat een beetje aan volk kastrati. Ten tijde van regering Bouterse. En toen kwam mevrouw Mangre met het IMF van toen ten tijde van Bouterse. En nu ten tijde van Santoki is het hetzelfde. Dat kent uw geschiedenis niet hoor. IMF is ook tevreden. Ja. Dus de man kon je na konten, de man hoe een persconferentie is daar, Mibri. En de man was heel tevreden met de ontwikkelingen in het land. De koers is stabiel.
Dit is dit en het sociaal programma. Als er nou 1-2. Oké. 1-2 tussen de regering en IMF. Ja. En ze zeggen dat ze een aantal mensen hebben gehoord. Ja. Wie hebben ze gehoord? Laat ons het zien. Laat ons het zien om te weten what's going on. Als het volk inderdaad tevreden is. Ja. Toch? Want al die miljoenen die men heeft geleend. Toch? Waar zijn ze naartoe gegaan? Toch? Er zullen wel werken zijn gedaan. Maar het volk geniet niet ervan. Het zijn een handjevol kapitalisten. Die in Dawaroko. Toch? Maar minanga you know sheng. Begrijp je? Dus als er niet vraag overal in de wereld per IMF boek succes. Suriname zal historisch de eerste worden, zeggen ze. Inderdaad. Inderdaad, ze moeten honing op de tong van Suriname plaatsen. Want oil en gas, die drappen, want dat money om Mekkie. Begrijp? En daarom zeg ik Surinamers, wees bewust, denk bewust en handel bewust. Anders word je gratie. Want zo vaak heb ik met mevrouw Melger gesproken. Hij zei me dat deze man kiest de moneykaart. De moneykaart heeft voeren. En de oudjes kiest de AOV. Op mensen zijn niet maar IMF zeg maar. Als hij go boom meneer McDonald. Meneer, het IMF bestaat al bijkans 81 jaar. En er is u mag er gaan googlen, geen enkel land dat ooit met het IMF in zee is gegaan. Is er beter van geworden. Je moet kijken, het IMF is niks anders dan gewoon een wereldgeldschieter. En kijkt u naar, daar heb ik niks tegen de mensen als persoon die het beroep van geldschieter hebben. Maar een geldschieter is genadeloos. Nopaywamu. Regwanga wagi lekpa wap de forum maar regwanga wagi fatrama. Ja toch? Dus en weet je wat ook vaak over het hoofd wordt gezien? Hebben wij niet gezegd dat er niet geleend zou worden? Want de vorige regering heeft toch zoveel geleend. Nu blijkt dat deze regering in 4,5 jaar bijkanstijd dat ze zitten. Volgens mij in elk geval meer dan 100%. Toch? Meer hebben geleend dan wat regering Bouterse in 10 jaar tijd heeft geleend. Ik heb een discussie gevoerd omtrent het geleend geld en het geld dat niet betaald wordt. Waarbij meneer Nerkus in een interview was bij DTV. Ja. En meneer Hikmatno of zo had gebeld. En dan leggen we van dat Anna Trutori, onze schuldpositie is veel beter dan wat ze 2020 hebben overgenomen. Meneer Wolof. Eigenlijk, dit soort antwoord is gewoon zinloos. Want die mannen zitten gewoon politiek te spelen. Echt waar. Als meneer Aden zegt dat we een kasreserve hadden van 500 miljoen. No? Ja, bijna 600. Bijna 600 miljoen. Iets dat aangepakt moet worden. Ja. Als meneer Aden zegt dat we iets van 600 miljoen kasreserve hadden. Ja? Dan kan er een soort verhaaltjes die zien. Wie moet je geloven? In elk geval geen hekmat, maar wat? Eigenlijk meneer. Arki de man die smoren. No. Toch niemand luistert naar ze. Isabi. Is dat als meneer Ludwig Familier ook toe? Ja. Die is ook zo één. Vraag hem als hij ooit een steen heeft bijgedragen aan de opbouw van dit land. Dat is meneer Hekmat. Vraag hem. Steeds maar de geweldige professor uithangen. Alles weet hij beter. Toch? Maar vraag hem wat hij ooit voor dit land en dit volk heeft betekend. En een ander ding. Meneer Hekmat heeft in de tijd meegedaan aan, volgens mij, de Eerste Kamerverkiezingen of waar dan ook. Hij kon amper 500 stemmen maar behalen. Snap je? Dus wanneer bepaalde mensen zo lopen uit te leggen alsof ze, net als ook Chris Mabier en Sunil Suklal en, weet je? En dan moet je kijken, wanneer je dat weer gaat zeggen, dan gaat mij weer vinden. Want meneer Hekmat houdt daarvan toch, Maku is een racist. Maku is geen racist, hij is wel een realist. Kijkt u wanneer advocaten en alle, wil mij maar zeggen dat jaarlijks alleen maar mensen van een bepaald ras slagen. Alleen maar mensen van een bepaald ras 10 krijgen op hun rapporten. Cum laude slagen en al dat soort dingen. Dat is niet waar toch? Kijk, daarom was ik blij toen men, want dat moeten wij misschien ook gaan doen, meer gaan doen. Toch? Want wanneer de krant openslaat zie je alleen maar geslaagd, blablabla. Misschien moeten wij het ook gaan zetten. Want meneer Loop gaat nu op de campus.
van de universiteit. Dan ga je zien hoeveel heren en dames van het binnenland ook daar zijn en hun best doen. Maar die mensen worden, ik moet kijken, er wordt steeds gedaan alsof mensen, vooral de VAP-tak, die doen alsof alleen mensen van een bepaald ras. Net als hoe onderwijsminister, ik zeg geen minister hoor, minister Ori, ja, van OWC, ja toch, echt waar, ja, Ori WC, Ori Watercloset, want dat is hij. Dat is geen onderwijs, wetenschappen en cultuur, dat is Ori Watercloset. Want die man gedraagt zich echt wel als een toilet. Je moet kijken, constant is de man bezig. Alles en iedereen die kritiek heeft op zijn falend onderwijsbeleid, dan wil hij die mensen afkafferen en de mond snoeren en heel onbeleefd en onbeschoft doen. Het siert een minister niet. Toch? Denk je dat je met geweld en verbaal geweld en allerlei dingen en steeds met allerlei maatregelen komt? Want broeder, heel veel scholen, als ik me vergis, zullen jullie me corrigeren. Heel veel scholen in het binnenland zijn nog niet geopend hoor. En als ze geopend zijn, moet je die gebouwen zien? Oké. Die kinderen kunnen bijvoorbeeld liever onder een boom gaan zitten. Sorry, maar daarover wordt er niet gesproken. Maar men had gezegd dat men alles zou corrigeren, toch? Meneer Wolof, ik denk dat graag veel Libi of Gosdoy zo wel lokaal, voor studeren. Ik zou het helemaal niet doen bij zijn studeren. Also. Echt waar. Maar kijk wat Maku zegt. Maku heeft gelijk. Als de president zegt dat 5% van de Surinamers hooggeschoold zijn. En zij verschijnen constant op de televisie. Dan vraag ik mezelf, als het hooggeschoolden zijn of als het hoog ongeschoolden zijn. En waar is die 95%? Laten we zeggen, die 95% toch, zijn de minder geschoolden. Toch? Maar zij moeten de verkiezing winnen om jou daar te plaatsen. En die mensen worden als beesten behandeld. En die kwestie van wat die minister heeft gezegd, is een minister onwaardig. Helemaal. En over die Raghubar Singh. Het volk hoeft niet te weten en dat de government take is verhoogd. Maar je ziet het bij de oliepomp. Toch? En wanneer je binnen de supermarkt gaat, dan is het met Jezus Migado bij de kassa. Weet hij dat niet? Het zou geen probleem zijn om meer government take of belasting te betalen. Te alasan inakondre bij dek op tijd. Ja, maar dan had je bijna geen government take nodig. Ja. Isabi, dat had je het niet nodig. Want de economie bedraait. Isabi, als je nu ziet, meneer Reiziger, volgens mij zijn de hele maand al op reis. De hele maand al op reis. Maar waarom heeft de gemeenschap moeite mee? Brunswijk heeft er geen moeite mee. Nee, hij gaat er geen moeite mee hebben. Want ik had het verleden al gezegd, toch? If je hoort koutere, dan kan je pissie en scheid nee tapu. En in het tak niks. Wat verwacht je? Die power die man heeft, van Reiziger moet uit dat konderen. Weet hij wat voor power hij heeft? Ik zou er gebruik van maken. Isabi? Maar ja, je kent toch? Daarom zeg ik, als aanvulling, toch, wanneer bepaalde mensen hun mond open doen, daarom gelooft u me, weet u hoe lang ik niet naar het nieuws kijk? Omdat je bezighoudt, of bezig moet houden met bepaalde dingen, hoe ik mijn interviews doe, dan wel. Maar het is, je ergert je groen om al die onzinnigheid die steeds uit tussen deze mensen hun kaken vandaan komt. Geloof me. Meneer Odi die zo had uitgelegd hoe. En weet je, hij schaadt de Hindoestaanse gemeenschap. Geloof me. Heel veel Hindoestanen schamen zich voor die man. Ze gaan het misschien niet openlijk zeggen. En dat weet men en daarvan maakt men misbruik. Toch? Maar de mensen schamen zich voor de manier hoe dit land de afgelopen 4 jaar toch gedraaid is tot nu toe. Echt waar, hoe deze regering zich opstelt. Meneer, kijk, we hebben altijd onze kleine dingetjes. Toch? De Hindoestaan en de Creool en alle soort dingen. Maar mijn brada, geloof me, ik krijg echt wel een gevoel alsof we weer in de tijd zijn als voor de onafhankelijkheid. Je weet, toen de situatie zo zwaar gespannen was en alsof elk moment de bom tot uitbarsting kon komen. Amane boom. Ja toch, voor de onafhankelijkheid was de situatie in het land zo explosief. Mijn brada, ik heb nog een video gezien waar een man, een aanhanger van de VAP,
met een geweer stond en zei van, eigenlijk, na zoet mim zoet, met de nodige krachttermen, als iemand die dat filmpje heeft, vertonen jullie dat filmpje weer. Toch? Ja, na zoet mim zoet, à la Blakaman Kiri en zo. Eerlijk is eerlijk, ik heb nog nooit openlijk een filmpje gezien waar een Creool, een Blakaman, tak dat gomit, de Hindustani Barana Safni. En ik zou ze ook willen adviseren om dat niet te doen. Tek de man naar een lobby. Ja, want meneer Hikmat, ik hoop dat u ook naar dit programma kijkt. Wanneer u steeds loopt te kletsen met uw mond, zonder mij te kennen, zonder mij maar goed te kennen, dat ik een racist zou zijn. Dat kent u maar niet, meneer Hikmat. Laat me u één ding uitleggen. Hindustani leer me spaar. Hindustani collega, Mati, die me abi naar bus, naar een truck. Toch? Maar de man naar Brada, Moro, eigenlijk ook mijn Hindustaanse collega's van het leger. Mijn Libangan de man neef Moro, like me Brada Servie. Je bent ook in de politiedienst geweest, is vast aan dit toch? Je hebt echt broeders daar en zusters daar in dat soort organisaties. Nou, grap. Binnen de gewapende macht. Nou, grap. Zo had het ook. Ja, zo is het. We zijn straks bijkans 49 jaar onafhankelijk, dat we go. En we zitten nog steeds met het probleem van racisme. Tano, no maar je reflexer na maar. Hoe was er nou? Zonder actie van tak, wat voor ras ben je? Je lukt van tak is een Hindustaanse Javan. No maar tak in termen voor wansranamang. Zelfs politieke partijen hebben moeite daarmee. Echt waar. Amana maar horen een campagne zonder van mijn play een racistische kaart. De politiek heeft ons verpest. Echt waar. De politiek heeft ons verpest. Echt, helemaal. En dat is jammer. Isabi, is echt jammer. Want we zijn één Surinaams volk. Helemaal. Mama denkt dat Tama stem Soso Blakaman of Ama stem Soso Hindustani, dan gaan we de verkiezingen winnen. Als een neurokoso. Maar het is niet alleen de politiek die ons zo verdeeld heeft gehouden. Ook een kolonialist heeft ons verdeeld gehouden. En daartussen zit die indoctrinatie. Ja. En we zijn gewoonweg erin getrapt. Igrabu, we zijn erin getrapt. En dat na probleem Sao Abi. Isabi. Daarom ik blijf het zeggen, NDP is een bromtje jari. Toch? Helemaal. En NDP zal die bromtje jari blijven. Alleen moeten wij echt met elkaar één vuist maken. Ja. Isabi. En het gaat lukken. Talk about één vuist maken bij de NDP. Ja. Het is bijkans het eerste jaar kan je zeggen dat de NDP het moet doen zonder de grondlegger, de oprichter van de partij. Weet je, het is de eerste keer dat aanhangers en sympathisanten van de partij een andere bewind, andere voorzitter moeten meemaken. Het is echt de eerste keer. En als hij nego makkelijk. Enkelijk, dit is mij, Lucas Aanvatak. De NDP is jong, niet ervaren, misschien is dat ding niet goed overgedragen, het leiderschap. Van omluku gomiding, spanningen binnen een partij, meneer McDonald, om te beginnen. Kijk, het zou kunnen, maar ik denk dat al die vragen waarmee de mensen zitten, die vragen kunnen er zijn, maar weet je wat we moeten doen? Two wrongs don't make of never make one right. Toch? Wat we moeten doen is met elkaar in conclave treden. Kogos don't takanga usrevi. Want het land, het volk en zeker weten ook onze voorzitter. Toch? En ate broedu if kan de wogo fetang usrevi. Ik heb het voorstel. Er is een voorzitter. Er is een woordvoerder. Toch? Ik hoop dat zij uit zullen komen om klaarheid te brengen in alle vragen waarmee de bevolking zit. Omdat ik van mijn kant niet die bevoegdheid heb en ik zou mij ook niet op dat glad ijs willen begeven. Maar wat ik wel kan vragen aan iedereen, alles en iedereen binnen de partij, kono vergiti a broederschap binnen de partij. Kono vergeten dat we een missie te volvoeren hebben voor land en volk. Laten we niet vergeten dat het volk op ons wacht. Ja toch? Om te doen
wat wij de afgelopen 37 jaar echt wel hebben gedaan. Dit volk verbinden aan elkaar. Dit, niet dit. Want dit is wat deze regering al vanaf 25 mei 2020 doet. Zo bouw je land die op. Hindustan, Javaan, Creool, inheemse Indiaan toch? Ja? En onze Chinese broeders. Want ik zeg altijd, foto ningeren en boes ningeren no de. Poer foto, poer boes is uit abra. Is ook een van die koloniale vloeken. Maar hij heeft ons duidelijk verdeeld. Laten we daarmee stoppen, meneer Brunswijk. Vice-president, met alle respect. Stopt u ook met dat van wie boesie kon desama. Tak wie is er nou man? Maar hij heeft ook laatst gezegd toch? Hij is geen Afro-Surinamer. Ja. Hij is een Maron. Maar weet je wat Maron betekent? Oh. Laat hij de geschiedenis nagaan. Okay. Wat Maron ik zal het niet zeggen. Laat mij gaan googlen. Maar kent hij zijn geschiedenis? Nee, maar het is jammer man. Meneer, wanneer ik zeg wie nou wang? Sap me nou man, de begis mataki. Te want voor ze begint tak voor Trasma, begint tak voor Yusrevi. Toch? Ik hoop dat het zo goed in beeld komt. Nou, wij en mijn grandma mag zorgen gewoon, klaar. Ze is mijn moeders moeder geweest, kijkt u. Als u naar mij kijkt, denkt, zou u dit verwachten? Snap je wat ik bedoel? Is mijn moeders moeder geweest. Ja? Zie je? Dus wanneer mensen zitten kletsen, amanolop kuli, amanolop Hindustani, amanolop disi, amanolop, mijn moeders moeder. Snap je? Dus, men weet het niet. Als men het nu wist, VAP, dan weten jullie het nu hoor. Meneer Hikmat, dan weet u het nu. Is mijn moeders moeder geweest hoor. Oké. Meneer Wolf, heeft de nieuwe de beslissingen zijn hard. We weten meneer Abrahams heeft in afwezigheid van de heer Bouterse heeft hij de partij geleid in verschillende instituten binnen de partij. Nu zijn er harde beslissingen genomen als de nieuwe voorzitter dat heeft genomen, mevrouw Jennifer Geerling-Simons. Ze heeft de beslissingen genomen om meneer Abrahams een beetje ontlasten van bepaalde functies binnen die partij. Is het de ruimte die ze mag nemen? Jullie praten niet als woordvoerders of zo. Jullie zijn partijgenoten. Jullie zijn sympathisante partijgenoten van de NDP. Van u is je voorzitter, te kan ruimte zijn, abilek voorzitter, voor geen kiezen binnen een partij. Kijk, we zijn dicht bij de verkiezing. En dan ga ik het houden op Abrahams. Abrahams heeft leiding gegeven vanaf het bestaan van de partij tot heden. Hij heeft het goed gedaan, toch? Hij heeft fouten gemaakt, hij is mens. Ik maak ook fouten, toch? Maar hij is militair en hij blijft militair en hij zal altijd gedisciplineerd zijn. Misschien zijn intonatie is wel anders, toch? Maar hij meent het met de partij. Dan vind ik dat je juist, net als wat Mako zegt, met Kucharo Sref Kawang, want hij voegt een aanhang, toch? Maar je zal beide groepen bij elkaar moeten brengen, want wij hebben één gezamenlijk doel. En het doel dat wij hebben is die vuilstortplaats Ornamibo opruimen. Yes. Begrijp je? Dat doel hebben we. Yes. Maar als we denken dat we het zonder Abrahams gaan doen, toch? Wat heb je eraan? Je wint een verkiezing en je haalt 20, 25 zetels. Of tussen 25 en 20 zetels. Dan kan je liever zeggen, hey, VAP, je mag verder gaan. Reden waarom ik dat zeg. Wanneer we 32, 33 zetels hebben, 2/3 meerderheid. Want de eerste instantie hadden we 26. Nu zitten we in een zeer moeilijke situatie. Zo, men doet alsof er licht in de tunnel is. Maar het is gewoon maar vuur in de tunnel. If je hebt naar tunnel, je dede. Toch? Dan vind ik dat je juist op dit moment alles aan de kant moet laten. Trobi, mandi, enzovoort. Want sang, dan denkt dat Dorosei no sabi. Dorosei sabi. Dan speel je de tegenstander in de kaart. Toch? Laten wij die 2/3 meerderheid halen. Dan kunnen we ook afrekenen. We kunnen de grondwet
onder een vergrootglas plaatsen. Want onze trias politica is gewoon hoe zal ik het zeggen? Boy, ik weet niet hoe ik het moet noemen hoor. Toch? Maar onze trias politica is een netwerk. Is een netwerk, is een bende. Ze zijn op elkaar aangewezen. En dat moet nu gaan veranderen. Maar als je geen 2/3 meerderheid hebt, toch, dan zit je in diezelfde rommel waarin we nu zitten. Igrabu. En dat moet nu gaan veranderen. Want als je nog verandert dat, heb je een probleem. Isabi? Heren, is het zo dat mensen op dit moment in hun vuist lachen wanneer ze kijken naar de situatie bij de NDP? Want if nono de adjugu debba en de NDP is uitgerekend als ze zijn de partij die groot kan winnen de komende verkiezingen 25 mei. Dat daar winnie sopsa. Luister, ze mogen in hun vuist lachen. NDP wint de verkiezing groots. Toch? Het volk dat niet bewust was, is nu bewust geworden. Maar het bewustzijn moeten wij, als het ware, verder aanwakkeren. We zijn een nationale democratische volkspartij. We zijn niet alleen nationale democratische partij, we zijn een volkspartij. En daarom moeten we heel voorzichtig zijn. Arrogantie moeten we aan de kant laten. Toch? Ja, moest man kari dat kan hij. Igrabu. En if ja man kari dat tak na you, dan vind ik dat we vernietigd ding. Toch? Awis een fraudeerde no maar je puno, de no maar win uno. Maar als we met dit soort dingen bezig zijn, dan look, het was aan belangrijk. Ik had het over spiritualiteit. Dingen zijn gezegd over mank motak trakondre, kon bejija, kon dis, kon dati. Het belangrijkste dat de NDP nu moet doen, dem was ajarif ding. Dem was ajarif en tap den toeport. Spiritueel. Want wat ik heb opgemerkt bij de vorige verkiezing, bij die massameetings van de NDP, ik had nooit verwacht dat Ubolasa verkiezing zo. Igrabu. Ik had nooit verwacht. Wasajari, Krimajari, Tausashitaki, we vernietigd ding. Man de moromang. Eigenlijk kan dat laten, want eigenlijk hebben we de tweede grootste partij die uit de bus is gekomen na die verkiezing 2020. Maar die formatie is anders. En dat kan je ook hebben 2025. Isabi, if inhaal a 2/3 meerderheid of 26. Kotaki. Meneer McDonald, er zijn mensen die in hun vuist lachen om de situatie. Helemaal waar. Alleen moeten ze niet vergeten. Grontapu, na assiteren migrant mabotaki. Tidai waiso, JNDP. Tamara, waiso gide one day laf nou. Want geloof me, wanneer de storm ook binnen kamp VAP gaat waaien, of gaat woeden, of binnen kamp ABOP gaat woeden, ja, of kamp PL, alhoewel dat ding was een stormba, ja, gaat woeden, ja, kamp NPS gaat woeden. Ik zeg daarom, laten wij niet vergeten dat we aan het eind van de dag allemaal Surinamers zijn. 100%. Ja toch? Ja. Ik wil van deze plaats uit gelijk opmerken, wij zijn helemaal niet pro mevrouw Simons of pro meneer Ramon Abrahams. Ulop dala toe even. Mevrouw Simons saptak milobeng. Meneer Ramon Abrahams saptak milobeng. Weet u waarom? Omdat mina NDP'er. Maar vlop Aladdin toe. 100%. Ja toch? Ik zal nooit zijn van kamp dit en kamp dat. Kampu no de in NDP. Een echte NDP. Kampu no de. En als mensen van daarbuiten, want ik weet dat mensen van daarbuiten, daarom met dat de huidige machthebbers, stop, want ik weet dat jullie daarmee bezig zijn. Iedereen weet het. Alles wat money aan trouwen, die staat voor die broeia te voeden. Ano lekonu. Mi e bribi, omdat mina man, toch, met takala de mannen bij church man, met bribi in gado, met bribi na almacht. En me bribi tak,
voor lenen aan bedrijf nooit owin van waarheid. Het lijkt soms erop, omdat de waarheid meer tijd heeft. De leugen is altijd sneller, toch? Maar de waarheid, tijd komt openbaar. Kijk nu in Hollywood, in Amerika. In de artiestenwereld, in de filmwereld. Kijk wat er nu gebeurt. Ja. Allerlei openbaringen. Van mensen naar wie we altijd opgekeken hebben, toch? Zo gaat dat ook hier gebeuren. Al is de leugen nog zo snel. De waarheid. En daarom verzoek ik de leiding. Steek de koppen bij elkaar. Toch? We hebben een missie die we moeten vervullen. We hebben een taak op ons genomen om van dit land een goed land te maken. Samen met anderen. Want aan de NDP, Wang. Samen, wij werken met alles en iedereen samen. De NDP is geen partij, net wat mijn broer heeft gezegd. Toch, mijn broer heeft gezegd. Wij gooien onze partij niet open een jaar voor de verkiezingen. Dat iedereen onderdak bij ons mag komen. Waarom? Omdat we een bepaalde bevolkingsgroep voor stem nou tappen. We zijn nu 4,5 jaar verder. Ik hoop dat die mensen hebben gezien dat ze absoluut een verkeerde keuze hebben gemaakt. Wie denkt op NPS? Ga VAP. Denk op ABOP? Ga VAP. Denk op PL? Ga VAP. Denk op NDP? Ga VAP. Ik hoop dat ze stom even dat de luko den schreef in een spiritak aimi me kwam boembetje fout. Bezin. Toch? Bezin erg hij begint. En te je shit dat ik me kwam verkeerde keus. Draai go bakka naar je. Oso nooit uit jouw politiek huis. Ik weet niet van andere partijen. Ik praat als NDP nu even hier. Misap tak nooit wo yagino aan smagwe. Ja? Nooit wo yagino aan smagwe. We hebben iedereen nodig die dit land wil helpen opbouwen. En daarom zeg ik ook gelijk. En dat geldt vanaf de hoogste leiding tot aan de man van het toilet. Of de vrouw van het toilet. Die de toiletten schoonmaakt. Kono met grap. Waar we fouten hebben gemaakt in de afgelopen 37 jaar. We hebben genoeg ervaring opgedaan. Wanneer de partij hebben staan dadelijk 78 jaar lang. En 76 jaar lang. Maar accident niet is zo'n stond de mekkie. Voetbal komt er iets op. Een accident soort fabriek de mekkie. Soort fabriek de rechten op. Wat ze hebben gedaan, 87 die denken. Wat was het weer? Beginneef. Alles van de revolutie moeten we vernietigen. We moeten het met wortel en tak vernietigen. Uitroeien. Dat hou je toch niet van je land? Maar vraag ze als ze ooit 1 fabriek hebben opgericht. Toch? En daar moeten wij de jongeren vooral. Jongeren met takangunu. Toch? En ik ga om NDP, maar ik ga om vooruitgang. Waar wij, want wij hebben, ik ga het een beetje straks zeggen, wij hebben tenminste ballen getoond om het volk te zeggen van, wij hebben fouten gemaakt, ja. Of we hebben bepaalde dingen minder correct afgehandeld. Maar er zijn ook ontzettend veel goede dingen gedaan. Denny Kerman, suma bawa broodje naar heen naar dape. Na VAP? Na VAP? Ik denk het niet. Suma bawa bakadati, abroodje, abra quarantaine liba. Denny Kerman naar de coronman. Na VAP? Na NPS? Nee. Om een paal nakia. Paal heen, bra bijna 200 paal heen. Ja, maar nooit een broodje kon. Hoe vergiet hij? Want broodje ben de in der tijd. Om een money upai van broodje. Om een money upai van broodje. Nooit een broodje doorroja. We hebben juist opslagkosten. Duizenden NF's. Toch? Honderden duizenden NF's moesten wij ophoesten. Vanwege, ja, de opslagkosten. Die brug is nooit hier aangekomen. En daarna, de mekwa soort buskutu broodje dat hoe heet het weer, ready doti. Ja toch? Als vervanging van die houten brug, die mooie houten brug, die eigenlijk bewaard zou moeten blijven. We zouden het moeten koesteren. Wie zullen we gebruiken morgen als oversteek aan een brug? Maar als monumentaal. Het zou een monumentaal pand moeten zijn. Die UNESCO, hoe ben behouding? De lona ken broko. Bouw een buskutuborotje. Gelukkig dat een hele kleine, piepkleine boot van Weiland die Sarju, de ondernemer, er tegenaan is gegaan. Want broer, denk je even om in verkeer bij de tapabroodje. Het zou een levensgroot drama zijn. Gaat u nu kijken wat de NDP-regering daar heeft neergezet. En wat doet met deze minister van OE? Juist ja, zoals hij met alles doet. Hij lieben met het dotti fisti tingi. En dan ga je zeggen, ik hoop dat die mevrouw
Nee, ik weet dat die mevrouw ook meekijkt, mevrouw Mildred. Want maar des maf me na buitenland die in Nakmidden Heights. Nevis Aptaki voor de verkiezingen van 25 mei 2020. De man taakonder is spiritueel naar alle de Foukou. Ja? En dan mag men boos worden. Waf den san voor wat zogenaamd na geestelijke. Het waren abonnements. If Blakama abonnement, Japanese abonnement, Ingi abonnement, Buru abonnement, Snees abonnement. Dat Hindustani ook toe abonnement. Ik heb die mannen gezien toch, van kop tot teen in oranje. Bussen van Badjalala stonden daar op Sanderij. Om die geestelijke tussen aanhalingstekens naar de verschillende plekken te brengen. Waar de Hindoestaanse broeders en zusters van ons wonen. Of dwing je sma. Want dat is het. Via het geloof. Want dat is wat er gebeurt. De mij horen en smadappe. De mij kwies en smadappe. De Hindoestani Barangas afmi. Want we moeten, wij Kriolen en andere bevolkingsgroepen met Bego Wansani. Uno kost de Hindoestani Barangas sas umar. Kost de wan die etak don san. Kost de wan die kosju. Maar no kost allemaal. Weet je waarom? De vieren net zo. En misschien zelfs moro tranga moro mangayu. Maar wat men doet, men houdt de mensen via de religie. Houdt mensen in bedwang. Ja? Daarom zie je de mensen die komen tijdens protestacties. Je ziet die mensen bijna niet iets schrijven of wat dan ook. En wanneer ze schrijven zijn het alleen maar mensen pro de regering. Toch? Men doet dit bewust om dit land, dit volk, de stad bewust vuil te houden. Want in een model de man, adoti hoor den trarassen naar bakken. Laat men zeggen dat het niet waar is. Ik heb je al gewezen toch? Is je migrant toch? Dus is dat tak meer, tak san zomaar. Ja? Broer, men doet dit niet bewust. Kijkt u, India is zo'n mooi land, maar het is toch het meest vervuilde land ter wereld. Oké. En dat is wat men daar in India ook doet met de donkere Hindustan. Dat is wat men hier ook doet. Met alles dat niet licht getint is. Je moet kijken, het is een elite. Meneer Santok is niet echt licht, maar omdat hij die elite vertegenwoordigt, hij helpt alles in stand houden. Dus dat is wat er gebeurt. En niemand moet komen uitleggen dat dat niet waar is. We moeten stoppen om met mooie engelengezichten rond te lopen en een schapenvacht. Ja, een schapenkop, terwijl we een libi wolf. En een wolf die zeggen, want het is nou echt een wolf. Ja? Ja toch? Ja. Maar dat is wat er gebeurt, mijn broer. En we moeten stoppen om heel subtiel andere bevolkingsgroepen te criminaliseren. Want dat is wat er gebeurt. Ja. Toch? We moeten dat niet doen. Want als men de Hindustan criminaliseert, dan net zo mee komt op ook toe. Want niet elke Hindustan steelt als die geit de dief van Saramaka. Echt niet. Nee. Toch? Niet elke Hindustan doet allerlei nevenberoepen als de fractieleider van de VAP. Nee. Dus ik heb zoveel vrienden bij de VAP. En ik ga vrienden met ze blijven. Teesi man en man broer. Dan leg ik Gwent altijd. Hé, maar hoe je klets jongen. Maar wat jij paar jongen. Zo Gwent ik baan. Hé, maar wat jij jongen kuliman. Mino kosa man tem tak kuliman. Laten we stoppen hiermee. Want plotseling wil men de Hindustan ervan overtuigen dat het niet goed is. Wanneer ik zou zeggen. Hé, kuliman moet wat jij. Hé, mi kuliman van. Weet je. Zo Gwent ik baan meneer Rendel. Ja, want mina man zeggen gewoon naar mij. Hé, ik Afrika jongen. Geloof man, meneer. Vooral mijn militaire broeders, geloof me wanneer we samen zijn. Je gaat denken, wat zit zijn man niet zo? Maar zo gwent ik ba. Geen enkele politieke partij, net wat meneer Wolf zei, moest je praten kon. En daarom, nogmaals, vraag ik iedereen binnen de NDP, COSOR, de rest van deze samenleving in binnen- en buitenland, dat wij dit kunnen vormen. Alleen in eenheid gaan we de verkiezingen winnen. Onomek money launu, onomek functie launu, onomek not launu. Want geloof me, ook die mensen die eens binnen de NDP zaten en hun eigen politieke partij zijn gaan openen en weer zijn teruggekomen. Anderen hebben de politiek vaarwel gezegd, maar geloof me, elke dag zijn ze bezig om mensen als mevrouw Simons en meneer Ramon Abrahams aan te vallen. Alsof zij het beter, als je zo beter was. Waarom ben je dan niet zichtbaar? Om ons te helpen om de verkiezingen te winnen. Maar nee, mensen willen alleen maar na de verkiezingen in beeld komen voor oil en gas en andere dingen. Het gaat niet gebeuren hoor.
Dat Samsung en de harde werkers. Samsung en de harde werkers die de partij nooit hebben gelaten. In deze moeilijke tijden de partij altijd gewoon hebben ondersteund en hebben uitgedragen. Toch? No man. Jeugdige me begu. Me kwam boen keus. Desma die ben teleurgesteld. Me begu nu stond denki. Dat me kwam boen keus. Want mimaku. Me kwam belofte naar ons. Ik weet dat meneer Rolf dat ook zeker gaat doen. Ja, omdat dat zo dankbaar. Want aan ekte heeft ja, zomaar sabi dat sabi. Na mi ekte begin heeft ja. Onkoron man unetakti zodat het maar otak zo. Nee, wanneer we ons woord hebben gegeven, dan blijft dat zo. Toch? Lek van mij jumpen nou te anego boom. Net zo jumpen ook toe if want de regering komt. Per mi partij, een partij erin vertegenwoordigd. En om wat voor reden dan ook, san no go boom of san nego boom. Gaan we ook praten hoor. Laat dat duidelijk zijn. Ja? Laat dat duidelijk zijn. Maku, no danga, no mi partij, dus ik ben bezig voor land en volk. Dan komt mijn partij. En mi partij voorzien, dan land en volk. Land en volk eerst. En dan mijn partij. Heren, misschien dat ik net tapu, dus dat ik wat tapen toe. Ik bedank jullie van harte voor het open gesprek, open en eerlijk gesprek dat jullie hebben gevoerd met onze kijkers. Sabi, we konden over alles praten, zelf jullie partij. Sabi, en dat naast jullie te mes zijn ook. Ik kan Tjara zeggen, gewoon scherp, ik kan stel mijn vraag vrij. Heren, hartelijk dank voor dit moment dat jullie hebben genomen met Kulturu TV te praten. Ik bedank jullie en wens jullie een fijne avond toe. En ook aan onze kijkers. Tot de volgende keer in Sweetie Sernang, 17e rijkste land van de wereld. Afraga mooi tapatrooi. Mag ik je corrigeren? Ja. Suriname is niet het 17e rijkste land ter wereld. Suriname zal zeker het 11e of de 12e rijkste land ter wereld zijn. Dus coach en Gopchinso Moralo. Alleen weten wij niet om te gaan met onze producten, onze rijkdom. Igrabu, want we zijn een te kleine bevolking. Igrabu, dat slag het tekuso. Toch? De reiziger daardoor is Pirawaya. No man. Helemaal waar. En als ik nog een woord mag zeggen, Milobi Kondreman. Aansluitend op Sami begin heeft taki. Want je dem chuai tak paster en begin want bataki. Ja toch, want mi vrijpostig morgen. Dat als aanjerlijk mi familie chim begin maar a begin want me. Ja, en zoals ik het heb geleerd voor de begin van me. Im begin altijd a ruimte mek. Den taki, fossi. Jum waka den baka. Ko lukus refi mensen. Ko let op tapus refi. Ko let op tap sawe do in a verkeer. Ko no drink sopi. Smoko alles wat zande wegos dabaka stuur. Je bent een gevaar voor anderen en ook voor jezelf. Toch? Zorg dat je rijbewijs, je keuring, je verzekering. Toch? Ja, at in orde. Wie is to stop je CB lezen wanneer geen probleem. Lang je papierago. Im zorg dat een pakket. Dat je mag dit papassie in orde. Je rijdt een bronfiets, keuring, verzekering. Ja toch? De mensen op de e-bikes met Begonu. Want jullie zijn een groot gevaar, neef. Echt waar. Vooral hoe jullie zo geluidloos rijden. De man zei rijdt bronfiets zonder demper. Ja, de man zei de man rijdt de bronfiets zonder demper. Tegenwoordig mensen zeggen de man rijdt een chimchi scooter. Want als je nu look bij mij denkt dat ik een e-bike, dat is de paido. De man rijdt weer helm. Je potjes ref in gevaar. Want geloof me meneer Rendel. Binnen loba e-bike dus mino rijwan nooit. Maar if mi bo rijwan. Mi bo weer wan helm. Ze bo laf me. Mi bo weer wan. Toch? Omdat hij je e-bikes hebt. Meneer Rendel. Na 180 kilometer her. Dus taman die gaat eventjes vast aan het stekker. Dat ding is net zo groot als een cross motorfiets. Saai. Eventjes vast als snelheid als aan ontwikkelen. Laten we snel doen regering. Voor mek wet naar regelgeving op het gebied disi. Ja? Met begunu, utambung, grantangi doen we potjes archie minang bigi brada Wolf. Mooie woorden die zijn niet waar en ware woorden die zijn niet mooi. Etakodi, tewantralis baka en utambung. Blessie. Suriname altijd dichtbij, je sap vato. In Meati, Srana.
fetigi mama Suriname. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Becky Sofia, Flora kom niet nieuw weer. Bronzy Albina, Ina stil meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri, Koroni, komit Saramaka. Matare Didoti, komit Patamaka. Dape ego she's ana beautiful. Dape ego she's ane. Waar ik me thuis voel, ook aan Gimato, te ook maar blij doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen, maar we kom baka Srana. De voorbereid boem, Oesrefe viering, alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Hoe kom baka Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo een rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. De wana trase wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Want na wan si ya faya let die baka. Srana mushai, was pet die baka. Begi god of knapa ou fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Tahora lobby in je ati. Oh je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Me begin te goed mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangin tranan. Dat me biggest par no komita date mi gribi. Who want chin san food de chief me kanyang. En de wan sana Europa o me yari etang. Ma feel de srefi le kwan jaja trana man. Uno hoor not lo, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana.